De enige motivatie was dan, op een gegeven moment is het afgelopen. Wat prikkelde jou wel in die tijd dan als puber? Blauwe computerspelletjes. Ja. De hoekstenen van een goede tienerjaren. Dat was eigenlijk pas later, toen ik op muziek ging maken, dat ik me realiseerde van, oh ja, hier ben ik heel goed in. Dit kan ik, dit vind ik leuk om te doen. Ik begon met 's ochtends schrijven, dus als eerste, als ik wakker word, dan 500 woorden schrijven. Toen merkte ik na een paar weken dat mijn libido gewoon helemaal verdwenen was, ja, bijna. Ja. Toen had ik zoiets van, ja, waar slaat het op? Ja. Moet er gewoon wel blijven neuken.